Een hele goede avond, welkom bij Museumplein. Wekelijks verslag doet van de activiteiten hier op het plein voor het Limburgs Museum. Vanavond met een man die ook wel bekend staat als de treurwilg van Belveld, namelijk Arno Adams. De stroming die neemt mij mee naar een hagelwit strand. Ja, wat de mooiste mensen wachten in de schaduw onder de palmen. Waar geld niet telt van de liefde wordt verteld. Ja, daar gaan we. Koos ik maar mee. Te beginnen, wie jij dit met te gaan? Ja, daar hebben we net over gehad. Niet zo goed natuurlijk. Hè. Ik ben net herstellende van de hernenvaak, zeg maar, een jaar geleden. Nu hebben ze een knoemer in mijn kop gevonden, dus moet ik geopereerd worden. Dus dat wordt de komende maand is niet leuk. De begon ze net in optreden ook al mee met die mededeling. Ja, dat heb ik, dit is mijn laatste optreden. En dan moet ik maandag naar een of andere kliniek, ergens in Duitsland. En dan gaan ze dit roet horen. Sinds wanneer wedstrijden? Iedereen hoe weet ik dat. En ja, dat moet gewoon gebeuren. Ja, dus het gaat niet echt super met mij. En laat wil ik dich nog bellen, dik het nu dikke vertellen. En al mijn zegeningen tellen. Maar eigenlijk wil ik nog wel gaan zoeken, voordat ik mijn ogen kan sluiten. En door de sloop je ze gewoon wel weer op. En dan is er wel weer het hoop. Voor mijn moeder zit alleen. Ik zou in mei gaan beginnen met de opname van mijn nieuwe cd. En een zekere Hans Heijn, een documentairemaker, een gelauwerde documentairemaker, die zou een documentaire van mij gaan maken. Zou ook in mei, die zou het ganse project gaan volgen met mij. Ja, dat wordt nu allemaal een beetje naar achter geschoven. Dus het zal wel een najaar weer, denk ik. Dit was wel een moeilijke gig. Ja. Dat was moeilijk. Maar heeft het dan vooral te maken dat ze moeilijker kunnen spelen of ja, dat ze met de kop ergens anders zijn? Ja, dat is toch met die gedachte ergens anders. En het gaat natuurlijk, mijn lied is gewoon een guldak over niet al te leuke dingen. Ja. Dus dan wordt het veel geconfronteerd. Het is niet makkelijk. Dus ik ben blij dat het nu even fini is. En ik had me net weer een beetje hersteld van de hernenvaak. Ik was voor een beetje bezig. Goh, wat me gebeurt dit, man. Ze kennen veel vandaag, dus ik heb een hele goede professor en die gaat me dat goed houden en klaar. Ja, wat zit ik te wachten de komende weken wedstrijden dan? Wat ik nu heb gehuurd, wat de plan is, die gaan ze een luikje maken in mijn kop en dan gaan ze dat opereren. Ja, wat precies, dat weet ik ook niet. Kun je net zo'n kapsel mee? Ja. Ik hoop dat het meer beter stijden steekt. Laten we dat hopen dan. In elk geval ja, sterk en beterschap. Ja, dankjewel. En ja, oké, zo'n dingen gebeuren mij. Er gebeuren elke dag ergere dingen, dus ik wil absoluut niet zielig doen of zo. Maar het is wel aanwezig, daar moeten we wel mee dealen natuurlijk. Dat is goed, daar moeten we gewoon mee dealen. Dat is het al. En door nog ooit mijn leven beteren. In het project Mapping the Landscape deze week projecten van 2 verschillende kunstenaars. Bekijkt de stad als buitenstaander en doet verslag van zijn bevindingen. En hij heeft een tour gemaakt door Venlo met de fiets, met de auto, om te kijken van hoe is hier de openbare ruimte vormgegeven, wat valt mij daaraan op. En hij gaat zijn bevindingen presenteren. En hij kijkt natuurlijk heel anders als buitenstaander, als wij als degene die hier wonen. En dat kunnen hele banale dingen zijn, dat kunnen dingen zijn die ons helemaal niet meer opvallen. Maar die voor hem iets speciaals hebben. Daar gaat hij een presentatie van maken. En dat presenteert hij morgen in Café Centraal om 4 uur. En wat hij eigenlijk wil is dus laten zien van nou, dit zijn mijn bevindingen van dit landschap.
En hoopt natuurlijk dan een discussie op gang te krijgen, want het is voor iedereen toegankelijk. Maar het zou wel heel prettig zijn als mensen zich van tevoren aanmelden via het e-mailadres van Museum van Bommel van Dam. En als info@vanbommelvandam.nl. Morgen om 7 uur 's avonds wordt in het Limburgs Museum de documentaire A Film About Jimi Hendrix vertoond. De documentaire zoekt in op de periode van 1967 tot 1970. Met beelden van het Monterey Pop Festival, Isle of Wight Festival en Woodstock. Daarnaast komen beroemdheden als Mick Jagger, Eric Clapton, Buddy Miles en Jermaine Greer aan het woord. De andere kunstenaar van Mapping the Landscape is Philippine Heugen. Zij onderzoekt de Nederlands-Duitse grens. En wat ze doet is allereerst informatie verzamelen. Hoe merken mensen nou dat ze in de buurt van een grens wonen? Wat voor effect heeft dat op het leven van alle dag? Als je daar een leuk verhaal over hebt, dan kun je dat aan haar kwijt. Ze hoort dat heel graag. En op tweede Pinksterdag staat ze in een camper in het Nolenspark in Venlo om je verhaal te horen en daarover met je in gesprek te gaan. Ze maakt ervan een geluidsregistratie en samen met andere opnames wordt er uiteindelijk een radio-uitzending van gemaakt. Mocht je interesse hebben, dan kun je op tweede Pinksterdag bij haar bij de camper naar binnen lopen. En voor vragen kun je contact met het museum opnemen. In het Limburgs Museum loopt nog altijd de tentoonstelling Flower Power, babyboomers worden bloemenkinderen. De tentoonstelling gaat over de jeugdcultuur en de grote veranderingen in de samenleving die zich voltrokken in de jaren 60 en 70. Wie de tentoonstelling binnenloopt gaat terug in de tijd en betreedt een stadscentrum uit de jaren van de Flower Power. Fans van groepen als The Beatles, The Rolling Stones, Jimi Hendrix of Creedence Clearwater Revival kunnen er in de speciaal ingerichte muziekwinkel alle hits van toen terug horen. Ook is er een hele wand met hoezen van de belangrijkste en richtinggevende LP's te bewonderen. Flower Power laat zien en ervaren wat jongeren eind jaren 60, begin jaren 70 bezig hield en hoe de wereld erop reageerde. Voor de ene bezoeker is de expositie een nostalgische trip naar een verloren tijd, voor de andere een interessante kennismaking met een dynamisch tijdperk. Arno Adams is inmiddels bezig aan zijn laatste nummer en hiermee zijn we ook aan het einde gekomen van deze Museumplein. Overmorgen speelt Mama Roei hier op het plein en anders zijn we volgende week weer te zien bij Omroep Venlo. Bedankt voor het kijken. Zijn generatie zeer jong, de bus blijven hangen. De stiekem is er een verlangen. Ja,